We zijn helemaal op schema. De laatste dingen nog. Komt helemaal klevervreten. Ja, heel goed. Ja, lekker. En lekker peertje pesten. Doet Miranda Bolhuis, tolve Ierlien, Peer Gint op Oerelzeeg, spelen terug theater, dacht ze, er komt een dag dat ik Peer Gint ik regisseer. En dit hier docht ze dat in Burgum, een dream. Gemeen vraagje, ken ze daarover hinnen, hoe die van theater? Nee. Nee, want het is heel anders. Nee, dat moet je niet proberen. Want dan kan je nooit meer een Shakespeare doen, dan kan je nooit meer een Ibsen doen, dan kan je nooit meer, dat maakt niet uit. Dus je maakt er gewoon weer iets heel anders van. En dat is heel goed gelukt. Het is heel anders, ja. Ja, denk erom, nou praat er wel. Ja. Kist over je peer. Peer Potter. Nou, denk er maar om, je weet het heel wat ik al je kent. Peer is een jongen. Ik wil net zeggen dat er een indrege jeugd zit of zo net, maar hij leeft wel in een hele fantasiewereld die eigenlijk ontstaan is. Doordat zijn heid misschien wel wat te volle drank hier en daar probeerde een soort bij zijn mem. En zijn mem die vertelde hem dan verhalen, waardoor er dan eigenlijk toch wat rustiger en wat ontspannender weer. Maar doordat het heel vaak barren, kreeg je op een gegeven moment een hele soort fantasieën in de holle. En dan kreeg je op een gegeven moment, dan wordt de fantasieën, ja dat wordt dan werkelijkheid. Peer, als er een lofdrieder is, ga zeker een mantel in die zichtbaar maken. Dan gaat er fot. En dan komt er weer om, dan is er fot rond, als het ware een beetje man bij, want hij wil eigenlijk wel de vraat in. Maar ja, daar barm dan van alles en dan dacht ik van nee, maar toch eerst maar weer om en dan komt er mij wat verhalen weer om bij zijn man. En dan al na gelang, dan is er in zijn dorp, daar is er een beetje de verskoppeling, zeg maar. Daar wordt er, maar vooral, je bent op zich wel gek op hem, maar die houden hem ook weer wat oud. Hier zie ik dus het avontuur. Daardoor gaat er dus uit zijn dorp bij, waar er dus de verskoppeling dus is. En dan beleeft er dus van alles in de vraat. Peer Gint gaat komende vrijdag in première.